Henk Wilke, dank voor de uitnodiging in jouw huis in Oegstgeest. Ik ga jou interviewen in het kader van het Oral History Project van het ADNG. Waarin inmiddels meer dan 60 emeritus hoogleraar psychologie, vooral onderwijskunde ook en pedagogiek, terugblikken op hun carrière. De serie is nadrukkelijk bedoeld voor het verhogen van historisch besef van een wat jongere generatie studenten in de gedragswetenschap. De interviews beginnen altijd met de vraag of je kort iets kunt vertellen over jouw achtergrond. Milieu waar je grootgebracht bent, lager, middelbare school. En dan zullen we overgaan naar de sociale psychologie waarin jij hoogleraar bent geworden. Ja, graag gedaan. Mijn achtergrond is eigenlijk heel belangrijk. Als sociaal psycholoog ben ik van mening dat wij voor een heel groot gedeelte vrij zijn om keuze te maken, maar toch afhankelijk zijn van de omstandigheden. Nou, de omstandigheden van mijn thuis waren buitengewoon gunstig voor mij. Het was een heel groot gezin met 9 kinderen. Mijn vader had een redelijk inkomen als leraar Duits en Engels. Was een speelmaker en een makker ook. Wij hebben ontzettend veel geschaakt en we hebben heel veel gediscussieerd enzovoort. Ja, ja. En hij heeft ons ook altijd heel erg vrijgelaten in allerlei dingen. En alle 9 kinderen. Al mijn broers en zusters zijn ook allemaal, zijn nu ook allemaal weer bijna rond de 80 en weet ik wat. Maar ze zijn allemaal ingenieurs. Advocaten, artsen en weet ik wat geworden, socioloog. Ja. Ja. Maar dat zat er in die generatie heel sterk in. Je leren en lezen. We waren 8 jaar gingen we naar de bibliotheek. Ja. Dat werd er gewoon bijgebracht. En schaken heb ik tot mijn 17e jaar gedaan. Ja. Mijn vader schaakte ook. En als we kerstvakantie hadden, dan zaten wij met z'n allen te schaken. Ja. Ja. En dat was echt een ouderwets gezin. Maar wel. Stimulerend intellectueel milieu. Redelijk karig. Die oorlog die heeft er wel ingehakt. Je bent uit 1940? Ik ben uit 40 mijn oudere broers die zijn uit 38 en 39. Ja, ja, ja. En dat ging dan maar zomaar door. Maar door het aantal kinderen hadden mijn vader en moeder het toch vrij krap, om maar zo te noemen. En waar ben je opgegroeid? Welke plaatsen? Nou, in Utrecht. Dat was eigenlijk een hele goede omgeving. Ja. Mijn ouders kwamen eigenlijk naar Nederland, naar Utrecht, omdat zij woonde in Serenberg en toen daar was mijn vader zo geschrokken van al dat Duitse geweld en dus ze trokken naar de familie die woonde in het Utrechts en daar moest een groot huis komen en dat was in de Lombok. Dat is een buurt, tegenwoordig is het weer zo'n soort zo'n wijk die aan het opkomen is. Ja. En daar hadden we een huis en daar heb ik straatvechten geleerd. Oh ja? Ik ben ook iemand die altijd erg militant is. Ik heb het ook rustig, als ik moest onderhandelen met de minister, dan zei ik, in tegenstelling tot al die andere luidjes vertegenwoordigers, dan zei ik het ook gewoon dat ik het niet met hem eens vond, dat ik het volslagen onzin vond. Weet ik, maar dat is mijn aard. Ik ben, maar ook zo ben ik ook opgevoed. Wij moesten dus ons als gezin ook staande houden in die wijk. Ja, ja. Met veel wantoestanden, zo. In ieder geval andere normen en zo. Dus daar ben ik opgegroeid. Ja. En ik weet eigenlijk niet precies hoe het ging, maar op de lagere school en zo was ik iemand waar je niet zo erg van houdt. Ik was altijd bezig vragen te stellen of het ook anders kon. En weet ik, dat heb ik. Na de hand zei mijn collega Hutte wel, zeg maar, jij altijd met andere suggesties en weet ik wat. Ja. Maar daar werden ze niet gelukkig van. Ik weet niet of dat een rol heeft gespeeld, maar op een gegeven moment moest ik kiezen en toen had ik een vakantiebaan bij de provincie en daar waren ze wel enthousiast over mij en die zeiden, ga het HBS doen van ons uit en dan kunnen we steunen en weet ik wat. Ja. En toen bedacht ik zelf dat ik dan toch liever niet, ik wou blijven studeren, dat vond ik toch wel leuk. Ja. En toen ben ik de onderwijsrichting gegaan. Kweekschool heb ik gedaan, net als... Na je HBS? Na 3 jaar.
na 3 jaar ULO trouwens, ben ik naar de kweekschool gegaan in Zeist. Yeah. En dat is me heel goed bevallen. Heb ik een hele brede opleiding gehad. Literatuur, en, dat is ook een hobby van mij, literatuur en zo. En heel veel vakken. Psychologie vond ik trouwens niet eens zo interessant op de kweekschool. Want ik weet je, het waren allemaal voorschriften en pedagogiek ook. Voorschrift en daar hou ik niet zo van. Maar in ieder geval, daar kwam de straatvechter in jou kwam daar tegen in verzet. Zeg maar. Ik liet het over me heen gaan, maar ik had zo'n leuke klas en zo. Nou, nog steeds van die 20 man komen er nog 12 per jaar bij elkaar. Bijzonder. Die nog leven en zo. Afgelopen jaar heb ik het ook zelf georganiseerd. Dat is ontzettend leuk. Maar wij een hele fijn. Nou, je kunt je voorstellen, ik zat in een groot gezin en er was altijd moest geregeld worden alles. En dat is heel veel druk op ons allemaal. En er was eigenlijk weinig wilde in de zin van, nou weet je, ik was 16 jaar, toen kreeg ik een oude fiets. Het was het eerst dat ik een fiets had. En zo was het met die anderen ook. Dus niemand, het was heel rechtvaardig. Het was een kleine pot. Maar in ieder geval, ik ben toen naar die kweekschool gegaan en ben afgekomen. Militaire dienst gegaan. Yeah. Ik ben een jaar ben ik in Oude Wetering, dat ligt hier bij Leiden, ben ik onderwijzer geweest. En, op een lagere school? Of op de lagere school, dat beviel heel goed, overigens. Yeah. Maar toen kregen we een nieuwe wet, KALS. En KALS heeft toen voorgesteld om dat mensen met kweekschool, hoofdakte dan, die mochten als zij instromen bij de universiteit. Ja. Nou, ik heb meteen ben gaan praten met, dat is de enige keer dat ik gezien heb, want hij ging gauw door met Linschoten. Linschoten zei, daar ben ik helemaal tegen. Maar goed, dat doet er niet toe. Maar enfin, ik ben daar gaan studeren en daar was ook Piet Vroon, was een jaargenoot van mij. Die kwam ook vaak bij mij thuis. Ik woonde op kamers natuurlijk. Ja. En Oene Wiegman, die in Enschede is, die hoogleraar, is ook al een jaar of 15 dood. Ja. En nog veel anderen. Weet je, een man of 70, 80. Ja. En kun je voorstellen, een hele kleine staf. Weet je wel, dus. Want we hebben het nu over 1963. Een hele kleine staf was dat. Ja. En het, maar ze hadden toch een goede boekenlijst, weet je, dus ik, en ik ben toch altijd zelf studerend geweest, autodidact, en ik heb daar ontzettend veel opgestoken. Is er nog iets wat je specifiek bijgebleven is? Je had daar een hele zware belasting met statistiek. Ik was zelf assistent kansrekening, dat weet ik meteen. Als ze dachten, die jongen die kan praten. En nou ja, zoiets. Nou nee, maar ook, ik had een hele goede aanbeveling van de kweekschool. Dus ze vonden mij toch wel aardig goed. Ja, ja. En dus ik ben ook vanuit de kweekschool weer gestimuleerd om te gaan studeren. En dus je had hele goede statistiek. Ja, ja. En je had, wat je ook, kijk, in die tijd, we kwamen uit de tijd van fenomenologie. Ja. Linschoten was eigenlijk voor een deel fenomenoloog. Die switch. Naar meer experimentele. Naar de experimentele. En daar zat ik nou net in. Ja, dus ik kreeg hele goede boeken. Bijvoorbeeld van Merleau-Ponty. Van de fenomenologie van de mens. Ja. Of de vrouw van Buitendijk. En menselijke houding en beweging. Ja. Maar aan de andere kant werd er ook. We hadden Kretsch en Crutchfield. Dat boek was echt helemaal experimenteel. Allemaal experimenten waar ik heel veel plezier van had. En methodologie van de Groot waarschijnlijk en ook. En methodologie van de Groot. En, enfin, het ging maar door. Je moest het wel zelf bestuderen. Want ik geloof dat ik maar één college genomen heb over leven. Maar ervoer je dat ook echt bewust zo? Die overgang van de fenomenologie naar meer een experimenteel. Het was een strijd op dat instituut. Maar ik was maar een klein mannetje. Dus maar ik zag het wel aan die boeken. En ik had altijd ook op de kweekschool al voorkeur voor de kwantitatieve benadering. Als je iets wil zeggen, dan moet je feiten hebben. Waar de psychologie mee zit, zijn met die woordjes, hè. Die dingen, die stress, en dat heeft van alles, bij wijze van spreken. En ik dacht, je moet het proberen te kwantificeren. Dat was ook de reden, je kon pedagogiek en psychologie studeren. Maar ik koos geen pedagogiek. Dat vond ik iets te zwakjes. Dus de psychologie. Gewoon een keuze.
door de omstandigheden, Kalsen maakte het mogelijk en ik wou verder doorstuderen. Dat was eigenlijk de achtergrond. Ja. Dus ook, ik heb ook nooit gedacht aan iets anders, geschiedenis of zoiets, of wat dan ook, of klassiek of zo, verschillen van mijn broers deden, of wiskunde had ik ook nog kunnen doen. Maar dat, dat was gewoon niet voor klaargestoomd, om zo te noemen. En het was heel leuk werken met Piet Vroon ook en met die Wiegman en andere mensen. Het had wel, alles bij elkaar had het wel niveau. Maar goed, ik studeerde in twee jaar af, in twee jaar mijn kandidaats. En in die tijd stonden zes jaar voor de hele studie? En ik ben in 68 gepromoveerd. Maar dat je zo snel studeert, had het ook te maken omdat je wat ouder... Maar ik heb ook een drive altijd. Kregen we vroeger op school een opdracht om iets te maken, dan had ik het de volgende morgen af. Weet je wel, dat is zo. Ja, dat heb ik wel eenmaal. En dus dat zei ik naar de hand tegen mijn student ook. Als je 3 uur per dag studeert en je doet het gewoon, dan schiet je er doorheen als ik weet niet wat. En anders ga je slungelen en weet ik wat. En dan ga je twijfelen aan jezelf. Heb je die discipline, is dat misschien iets van het schaken nog of zo geweest? Je moet ook op tijd schaken ook, hè? Spreken. Maar ik heb dat ook in mijn aard. Als ik iets moet doen, dan wil ik het liever zo. Het leidt ook soms tot fouten. Verkeerde beslissingen, geef ik ook toe. Maar in ieder geval, dus in 2 jaar had ik mijn kandidaats. En toen in 3,5 jaar studeerde ik af. Doctoraal. En toen ondertussen was ik ook studentassistent. Ook bij Mark Mulder in sociaal psychologie. En ik gaf ook onderwijs in de organisatiepsychologie, zo'n dik boek aan avondstudenten. Want er was gewoon weinig personeel enzovoort, dus ik werd ook ingeschreven. En ik assisteerde een medewerker, Sybert Zoutendijk, met een soort onderzoek waar je experimenteel onderzoek doet en waar ook tegelijkertijd de groep geobserveerd werd en zichzelf observeerde. En dan werd er gevraagd van wie geeft de meeste leiding enzovoort. En er werd dan ook weer over gepraat. Dus een soort groepsdynamica. En die belangstelling die jij kreeg voor sociale psychologie voor organisatiepsychologie, werd aangewakkerd door Mark Mulder? Ik wist dat Mark Mulder een job beschikbaar had. Dus ik ging sociaal psychologie doen. Je kon alle richtingen kiezen, klinische psychologie. Ik ging sociaal psychologie omdat ik het laatste boek... vond ik, dat is Kretsch, Crutchfield en Beleki, heel interessant. Ik denk, dat is de richting. En daarom ben ik die richting. Dat had ik met die andere vakken ook. Dat als ik iets gedaan had, dan dacht ik, nou, die richting ga ik uit. Maar dit was het laatste vak. Dus het werd sociaal psychologie. En toen hoorde ik van dat er een studentassistentschap beschikbaar was. Ik er naartoe, werd meteen aangenomen. En Mark Mulder, toen ik mijn doctoraal deed, zei die, goh, dat is dat onderzoek wat je gedaan hebt, dat heb ik ook uitgebreid van het practicum. Hij zegt, dat kun je wel op promoveren. Ik zeg, nou, dat doen we. Maar had je toen ook al een wetenschappelijke ambitie of is dat gewoon eigenlijk min of meer toeval of zo? Ik vraag altijd hoe zit het, hè? Dat is mijn aard. Ik heb dus eigenlijk wel een wetenschappelijke instelling. Wat het ook mogen zijn. Wat je net al zei over de lagere school, dat de leraar jou vervelend vond, eigenlijk wil weten hoe het zit en dat ik niet zo gauw tevreden ben met slappe antwoorden. Ja. En die instelling heb ik altijd gehad, tot vervelend toe voor anderen, om dat zo te noemen. En andere mensen vinden dat prettig, maar ook Mulder vond dat prettig, iemand die, die vragen stelde enzovoort. Maar goed, ik mocht dus van hem promoveren. Wat toch niet zo gebruikelijk was in die tijd? Het was toch niet, nee, helemaal niet heel niet. Gebruikelijk dat je... Nee, ging, maar Moog had pas 1 promovendus gehad. En daar kom ik aan, op coalitieformatie. En het was best heel aardig onderzoek, maar met grote problemen bijvoorbeeld. We hadden helemaal geen goede statistiek beschikbaar. Moest ik toch maar het beste uitzoeken en weet ik wat. En de begeleiding van de generatie voor ons in de statistiek was ook niet zo erg sterk. Die data waren ook niet zo... Het heeft mij jaren geduurd voordat ik precies snapte wat in mijn proefschrift... wat de goede richting van mijn proefschrift was geweest. Maar het was eigenlijk een mooi zesje,
om maar zo te noemen, denk ik zelf. Achteraf denk je dat? Ja, ja, maar toen vond ik dat ook wel hoor. Ik dacht nou... Niet je beste werk? Nee, het was niet het... Maar, het was maar wel een proeven van bekwaamheid. Ik kon onderzoek doen, ik kon een proefschrift schrijven. Wat werd het onderwerp van je coalitieformatie. Nee, ik dacht dat de eerste promovendus van Mulder, dat die op coalitieformatie... Ja, dat ben ik even vergeten. Nee, dat was iemand die... op een soort persoonlijkheidsvariabel promoveerde. Ja. Dat was natuurlijk helemaal niet in. Maar het werd toch wel geaccepteerd hoor, als een feit. Ook door de man die mij begeleidde. Ik heb wel eens gedacht, ik werd begeleid door Siebe Zoutendijk in het eerste onderzoek. Ja. Waar ik op voortbouwde, dat jaar deden we onderzoek. Maar hij zei helemaal niet tegen mij, kunnen we dat niet samen promoveren? Of samen een artikel schrijven? Dat zat er helemaal niet in. Ja, want ik voelde me wel een beetje bezwaard. Ik ben dus eigenlijk wel op dat onderwerp, het was eigenlijk een soort onderwerp van een practicum. Ja, ja. Maar goed, na de hand heb ik dat verder uitgebouwd. Ik snap het nu helemaal hoe het zit. Die socioloog in Amsterdam, die heeft er ook onderzoek over gedaan. Abraham de Zwaan? Abraham de Zwaan. Ik heb er ook een boek over geredigeerd, een Engelstalig boek. Op en af heeft me altijd wel bezig gehouden, maar ik snap het. Ja. Weet je, en daar ging het mij om. En ook met veel mensen samengewerkt. In hetzelfde jaar dat ik ging promoveren, deed ik voor Mauk. Ja. Mauk, je had een idee dat inspraak, participatie, dat niet altijd zegenrijk was. Dus ik heb 3 experimenten voor hem gedaan. Ja. En dat is niet eenvoudig hoor. Ik moest overal naartoe, scholen huren en weet ik wat, om proefpersonen te krijgen. Maar goed, het onderzoek ging over dat mensen die niet competent zijn, die zijn slecht af door participatie. Die kunnen beter hun gezicht niet laten zien in overleg. Nou goed, dat is hebben we gedaan. Kwam er ook uit. Ik vond het eigenlijk ook een logisch onderwerp vaak. Als je iets heel goed snapt, dan is het ook logisch. Dan zegt iedereen, dat wist ik wel. Om maar zo te noemen. Maar het kwam er ook uit. We hebben ook de condities goed gedefinieerd en zo. En dan loopt het. En het was ook meteen gepubliceerd in Organizational Behavior Human Decision Making. Wat, je ging het in het Engels schrijven ook? Ja. Want ook dat was volgens mij... Ja, maar Mauk schreef. Mauk schreef het en ik heb de uitleiding geschreven. Dat kan toch gewoon, maar goed. Zie je hem als een leermeester, Mauk Mulder? Hij heeft heel veel invloed op mij gehad, want die volgende stap... Ja. Ik was dus in Utrecht, is gepromoveerd, en in juli, maar ik had eigenlijk niet eens een baan. En toen, ik keek een beetje rond, ik kon ook het zakenleven in, ik kon ook van allerlei dingen doen hoor, als ik wil. Maar ik wou toch wel graag die wetenschap. En toen had ik een Mauk, die was op een conferentie en ik kwam John Lanzetta tegen. John Lanzetta. Die was toen editor, chief editor van de Journal of Personality and Social Psychology. Dat was al een topman. En die zat in Dartmouth College in Hanover, New Hampshire. Yeah. En die had een grant beschikbaar. Ik heb meteen ja gezegd, nou dat is precies, dus jij bent dat ga ik doen. Ik ben naar Amerika gegaan, samen met mijn vrouw. Ja. We hadden net een kindje, een zoontje. Ja. Zijn we er naartoe gegaan. Ja. En daar kreeg ik meteen een assistentschap in eindige wiskunde. Ja. En ik deed onderzoek met John Lanzetta. En in dat jaar, ik ben 1 jaar geweest, in dat jaar deden we 3 onderzoekingen. Met een vrij geavanceerde technische apparatuur. Dat was toen nog maar net in de opkomst. Ja. En ook 3 publicaties, internationaal. Daar was ik eerste auteur van. Ik werd wel een beetje geholpen. Daar heb ik ook leren schrijven in het Engels en zo. Hè. Dat is toch wel een voordeel. Ja. En nou, daar zat ik toen. Het was dat jaar afgelopen. En wat dan? Nou, toen kreeg ik een uitnodiging uit Groningen om wetenschap medewerker te worden. En ik kon professor worden in Carleton University in Ottawa. In Canada. Ja, en toen heb ik gekozen, heel met je slapjes. En wij hadden 2 oude moeders. Ik zei nou, en Ant, mijn vrouw, die wil toch graag terug. Van de familie en zo. Ik heb er geen spijt van. Maar... Waarom noem je het slapjes? Nou, terug. Terug naar je honk, hè? Groningen. Ik ben teruggegaan naar Groningen. Naar Nederland. Ik ben naar Nederland gegaan. En ja, eigenlijk was ik bezig in Amerika daar een
iets op te bouwen. Hè. Heb je spijt van? Als je daar nu op terugkijkt? Als ik daar gebleven, ja, andere dingen waren natuurlijk weer anders gelopen. Weet je. Ja. Maar het, ja. Ik kwam in Groningen terug in een tijd in een democratisering. Je had het net al even over Pim Leefveld, daar wegging. Ja, omdat die ook in deze serie zit. Ja, in het vorige gesprek hadden wij We zitten nu rond 1970, toch? We zitten nu in 69. En Pim Leefveld ging weg. Ik niet. Ik zag wel mogelijkheden. Ja, ik had allerlei studenten om me heen. Maar ik richtte meteen een sector op. De sector attitudeverandering. Ja, weet je, en dan had ik daar komt Roel Meertens uit en daar komt Geo Kok uit en allerlei mensen. Dus ik begon mijn eigen tent daar te doen. Ja. En dat vonden ze ook wel goed. Het was geen strokarton natuurlijk en het werd niet echt gewaardeerd. Wat bedoel je met strokarton? Nou, dat was een onderzoek in Oost-Groningen om studenten en arbeiders bewust te maken van hun gedepriveerde condities. En zo werd het ook genoemd in die tijd, strokartononderzoek. Ja, bijvoorbeeld het Tonrecht 10. Die zat erin en zo, en meer van die mensen die, goede bedoeling hoor. Ze hadden eigenlijk het hele studieprogramma onderuit gehaald. Ja? Er was niks meer. Ja. Ik vond het ook, dat vond ik wel, die lui die er toen hoogleraar waren, hadden toch wel een soort verantwoordelijkheid in mijn ogen. Ik zelf vond ook dat ik ervan. Dus daarom ben ik toch mijn tent voor mezelf begonnen. Maar ik vond dat, maar en ook de hele zaak weer eigenlijk op poten gezet daar. Ja, ja. Het kostte veel, veel tijd, want ik had ook een jonge staf die helemaal niet zo bereid was om, laten we zeggen, naar wat ik wetenschap noem, wetenschappelijk te denken. Ja. Maar goed, ik heb daar ik heb daar dus wel veel tijd in gestopt, ook in die democratisering, ook met gesprekken, die mensen, allemaal, die waren niet gepromoveerd om ze allemaal over te halen, dat wetenschap toch leuk is en weet ik wat. De studenten ging het vrij goed, vond ik zelf, maar het was ook maar een selectie. En ik was dus voorzitter van die club. Nou, je werd soms voor Rob de Vis uitgescholden. En daar kan ik wel tegen, als straatvechter uit de Lombok. Weet je wel, dus ik kon het wel waarderen, bij wijze van spreken. Denk, ja, die mensen die hebben een andere achtergrond en een andere visie van hun bestaan en zo. Maar bij mij kon het niet op 1000 bladzijden Marx afstuderen in de psychologie. Dat kon bij mij niet. Heb ik ook een beetje tegengehouden als ik kon. Maar niet, ik ging er niet voor liggen, want dan moet je weggaan. Dat was in de 70. En in die 70 jaren heb ik, zo even kijken of ik niks vergeet, daar heb ik toch wel een soort nadeel opgelopen. Dus ik was eigenlijk verder. Doordat ik naar Nederland ging. Ik had wel de motivatie om er iets moois van te maken. Ik weet niet of je dat beseft, maar als je hoogleraar bent in zo'n tent waarvan alles gebeurt, dat je eigenlijk 20% tijd hebt om onderzoek te doen, dan kun je je ook niet zo diepgaand mee bezighouden. En onderwerpen, dat zal ik nog straks wel zeggen, die daarvoor kwamen, die waren... voor een heel groot gedeelte door studenten ingegeven. Die wouden stage lopen in de gezondheidszorg of in organisaties. En ik moest daar een beetje ook meer een draai aan geven en zo. Hè. Dat was natuurlijk toch... En dus steeds was ik ook bezig met anderen. Ik was heel veel tijd. En ik had ook nog die democratisering in mijn hoofd. Je was maar je zegt 20% kon je aan onderzoek besteden. Die 80% ging meer op we hadden gewoon, dus stel je voor dat je 50% onderzoek had. Dat was eigenlijk, in de praktijk heb ik eigenlijk alleen al 's avonds gestudeerd. En overdag was ik dan de mensen aan het helpen en zorgen dat de promoties plaatsvonden. En het was wel een leuke tijd in die zin, je kon onderzoeken wat je wilde. En dat zal ik straks ook nog even zeggen. Na de hand werd het anders. Dan moest je een programma indienen. En kreeg je een promovendus die gewoon 4 jaar lang niks anders deed dan wat jij bedacht had om subsidie te krijgen. Heel rigide eigenlijk. Dus dat was toch wel weer aardig. Om een voorbeeld, je had het over Roel Meertens. Roel Meertens die zat ook in zo'n groepie. En wij onderzochten, we hebben ook internationaal gepubliceerd, waarom groepen vaak meer risico nemen. Dan daarvoor als afzonderlijke individuen. Oké.
Nou, wel onderzoek, experimenteel onderzoek, maar Ron Weerts die zei, goh, dat is interessant. Dan gaan we eens kijken of dat in de interactie ligt. Of we in de communicatie iets kunnen achterhalen. Dat ze inderdaad ook zo verschuiven. Ja, ja. Nou ja, dat was dan moest er een nieuwe bandrecorder komen. Van 5 personen erop. Dat was toen heel. Dan moest ik geld voor elkaar krijgen. Ik moest hem steunen in dat onderzoek. Ja, en dus zo ging je dan een tijdje met iemand mee. En zo heb ik vrij veel, ook uit de gezondheidspsychologie enzovoort. Sociale seksuologie werd op een gegeven moment ook populair. Want sociaal psychologie is op zich niet zo'n populair vak. Het is een beetje academisch en zo. Dus je moet wel een beetje meegeven. En studenten hadden vaak leuke vraagstellingen, vond ik ook. Dus, en dat werd dan ook weer een boekje. Want ik heb in die tijd, van de 70 tot 80, ik geloof dat ik wel 15 boekjes heb gezegd, meegewerkt aan boekjes over wat is het? Vooroordelen en discriminatie. Ja. Weet je, een boekje over gezondheidspsychologie, een boekje over organisatiepsychologie. Die meer voor een groter publiek waren? Groter publiek, ja. En ook in de samenwerking. Ik vond het heel leuk om samen te werken met de mensen. Ja. Ja. Maar goed, ik kwam dus uit Amerika. Ja. Ja. En ik werd in 1972 werd ik hoogleraar daar in Groningen. Ja, ja, en, hoogleraar sociale psychologie. Sociale psychologie. Dat werd jouw leerstoel. Ja, en dat was een. Ja. Eigenlijk heb ik erover nagedacht of ik dat wel zou doen. Want ik vond het onderzoek zelf leuk toe. Maar om nou de baas te spelen over zo'n tent. Daar heb ik even over nagedacht, moet ik zeggen. Ja? Ja, maar het ging me wel. Ze gaven me wel krediet, om het zo te noemen. En het werd steeds beter. Op de duur had ik het idee wel dat ze ook een beetje van me hielden. Weet je wel, zoiets. Maar je kunt je wel voorstellen dat dat toch een spannende tijd is. Maar het ondertussen. Maar dus er speelde niet zoiets mee als ijdelheid dat je graag professor wilde worden? Nee, wij hadden ook familieleden. Een oom en een zwager. Zoals een grootvader die ook hoogleraar was. Het ging altijd toch, bij mij is het altijd toch om de inhoud gegaan. Oké. En dan ben je natuurlijk wel aantrekkelijk, hè? Ik was niet zo makkelijk te krijgen, om maar zo te noemen, maar daar kom ik straks op terug. Ik kwam dus in Groningen en al heel kort werd ik gevraagd om redactiesecretaris te worden van het Nederlands Tijdschrift Psychologie. Wat helaas niet meer bestaat. Toen was het het top tijdschrift in Nederland. Heel veel mensen die zagen er tegenop om te publiceren. Ja. Ja. Het psycholoog bestond ook wel, maar dat was toch een iets andere karakter. Maar het was echt een wetenschap. En bijvoorbeeld bijna alle mensen met enige namen die zaten in de redactie. Het was reuze gezellig. Dat moet ik ook zeggen. Ja. Ik heb dat 7 jaar gedaan. Ja. En ik vond het ook best aardig, want omdat ik zo snel gestudeerd had, ik kende bijna niemand in Nederland. En zo leerde jij heel veel mensen. Ik heb die Nederlandse psychologie heel goed leren kennen. Allerlei takken. In alle breedte, zeg maar. Ja, in hele breedte en zo. En ik werd natuurlijk heel goed geholpen door die redactie en zo. Dus dat heb ik zeker. En daarna ben ik nog 4 jaar voorzitter van die. Van de Nederlandse Tijdschrift Psychologie. Maar op een gegeven moment, ik kon de uitgever niet meekrijgen, maar zo in het begin, 1977, vond ik dat het tijdschrift omgebouwd moest worden naar een internationaal tijdschrift. Maar de koninklijke, ik geloof dat Drent wou niet meewerken en de uitgever wou niet meewerken, maar ik had het geld al voor elkaar, bij wijze van spreken. Maar goed, het is niet doorgegaan en toen is Naomi is mijn opvolger. Naomi Elmers. En die heeft het ook wel goed gedaan, maar het was eigenlijk, de tijd was voorbij voor het Nederlands tijdschrift voor psychologie. Het is ook ter ziele gegaan. Maastrichtenaar hebben het dan een tijdje boven water gehouden. Maar jammer. Ja. Ik vond het heel redelijk. Zo gaat het. Net als vakken kunnen verdwijnen. Psychologie kan ook verdwijnen. Echt waar, dat op een gegeven moment geen behoefte meer aan is. Ja, denk je? Ja, absoluut. Ik denk dat het nooit gaat verdwijnen, psychologie. Als je maar flexibiliteit opbrengt, nieuwe taal ontwikkelt, weet je wel. En het,
Nou goed, dat was één kant van mijn, van mijn organisatiewerk. Het was toch wel aardig zwaar hoor, want toen ik redactiesecretaris was, was ik elke zaterdag toch daarmee bezig. Ja? Zat ik op het instituutje en dan ging ik daar gezellig alles doen. Een lijstje maken, correspondentie voeren enzovoort. Ja. Maar dat heb ik toch 7 jaar gedaan. Ja? Ja. De voorzitter was wat minder. Maar een andere werkzaamheid die ik had, dat was, ik werd in het begin 7 jaar ook, kwam ik in de commissie gedragswetenschappen van NWO. Ja. En daar heb ik ook jaren in gezeten. Maar dat was heel algemeen in de zin van aanvragen voor onderzoek in de IJsselmeerpolders. Ja, ik noem maar even iets. Ja. Weet je, allemaal van dat. Maar dan moet je gewoon kijken hoe het systematisch in elkaar zit en zo. Maar het waren wel hele prettige, verstandige. Oh, daar ken ik Don Mellenberg ook van. Weet je, gewoon mensen die gewoon denken, gewoon, niet van, god, het hoort niet bij mijn vak of het niet bij mijn universiteit, mijn belangen. Maar gewoon kijken, vind ik dat goed genoeg? Ja. Weet je wel, dat dus. En van daaruit leerde ik dus ook weer die NWO-wereld kennen. En toen kwam ik op het idee om die Nederlandse sociale psychologie wat te organiseren. En daar heb ik eerst heel veel hoogleraren bij elkaar gehaald. En over een studieprogramma te praten. Weet je, lowball heet dat in de marketing. Dus, en vervolgens hebben we een ASPO opgericht. Associatie voor Sociaal Psychologisch Onderzoek. Ja. Dat was een succes. Het was precies de goede tijd. En nu hebben we het over tegen de jaren 80. Begin jaren 80 is dat? Begin jaren 70. 475. Die periode. Ja, en toen begon ik. En dat was een samenbundeling van alle sociale, van alle universiteiten. Ja, bijvoorbeeld van Boekestein, van de VU. Die steunde mij ook. Iedereen was daarvoor. Ja. Ze zaten alleen al kennelijk op elkaar te wachten. Om de discipline meer body in het geheel van de psychologie te geven. Want in NWO had ik ook begrepen. Er was bijna geen enkele sociaal-psycholoog die subsidie kreeg. Oh ja? Deze niet. En ook, er werd ook heel weinig gepubliceerd internationaal. Dus het was allemaal een beetje duttend, om het maar zo te noemen. En dus toen werd die ASPO gericht en dat kwam er heel veel mensen op af. En ondertussen in die universiteiten die gingen die AIO's stellen. En toen kwam er voor de promovendi werden de dingen georganiseerd. Ja. En dat is langzamerhand overgegaan in de onderzoeksschool van Gün Semin van de VU. Die moet je ook eens een keer praten als die nog leeft. Gün Semin, sociaal psycholoog. Ik ken heel veel namen, maar deze. Nee, maar ik noem het even. Maar was die ASPO vergelijkbaar met die psychonomische. Society. Nou, kijk, ik ben even de naam kwijt van psychologie. Ja, de Stichting voor Psychonomie. Daar kan ik mee vergelijken, zeg maar. Daar wou ik het graag mee vergelijken, maar het was niks. Weet je wel? Dus dat, wat er gebeurde, die Stichting voor Psychonomie, daar zat Fokkema, die was daar voorzitter van. Dat was een hele goede vriend van mij gewoon. Ja. Inhoudelijk waren we het ook altijd eens. Ik vond het ook een belangrijk vak. Functieleren heette dat dan. Maar die kregen, van de 30 subsidies, kregen ze de 25. Nou, en ik was de enige die als sociaal psycholoog ook geld kreeg. En dat waren er 2 of 3 en dan waren er nog pas een socioloog en weet ik wat. Maar goed, dus toen kwam ik daar en NWO, de voorzitter van NWO, die zag dat belang erin. Die zei, ja, het moet toch een beetje redelijker verdeeld worden. En toen heb ik met Fokkema gepraat. Fokkema en ik waren het meteen eens. We zouden streven naar een fusie van de ASPO en de Stichting voor Psychonomie. Nou, daar werd ik voorzitter van. Dat heb ik jaren gedaan. Ja. Toen heb ik ook gezorgd dat de kinderpsychologen erbij kwamen. En hoe heet het ook weer? Dat argument van rechtvaardigheid en ook gewoon inzet van geld voor goede projecten. Dat vind ik natuurlijk toch wel belangrijk. Ja. Er werd ook persoonlijkheidsleer. Ja. Van al die groeperingen in de psychologie werden erbij. En toen hadden we dat in nagaan. Daar was ik ook voorzitter. Ja. En toen na de hand is daar in feite weer een hele grote fusie van gekomen. En dat is eigenlijk hetzelfde als waar ik mee begonnen ben met gedragswetenschap. Er waren de sociologen en al die andere lui kwamen erbij. Maar goed, doet er niet toe. Maar het was in feite een fase
van de, het wakker worden van de sociaalpsychologie, daar heb ik aan bijgedragen. Ja, ja, ja. Heb ik ook tijd in gestopt. Ging wel een dag in de week naar Den Haag. Wakker worden, maar ook vormgeven. Denk vormgeven, ja, ik zorg dat het goed. Een goede administratie was. Dat we inderdaad regelmatig bijeenkwamen, jaarlijks bijeenkwamen. Goede mensen in het bestuur, kleine probleempjes gladstrijken. Ook belangrijke problemen ook omzeilen. Want je hebt in zo'n club heb je altijd mensen die neigen, die beginnen al zoveel van de club te houden, die willen andere mensen uitsluiten. Nou, daar hou ik niet van. Dus ik zei, iedereen die geïnteresseerd is in sociaal-psychologisch onderzoek, groepsdenken, zeg maar. Ja, die het werk doet, die mag erbij kwijtschelen als de biologisch, om het zo te noemen. Ja. Weet je, maar dat moet je dan gladstrijken. Weet je, gewoon, dat moeten we niet aan beginnen. We moeten gewoon zorgen dat gaat voor het vak. En niet, maar goed, maar anderen ging het natuurlijk ook om meer subsidie te krijgen. Dat lukte trouwens wel. Want dat is een van die activiteiten. Dus hoe krijg je mensen zover dat ze subsidies gaan aanvragen? Ja. Nou, dus ik zelf heb hier ook heel veel tijd in gestopt om mensen te trainen. Om die dingen aan. Dat is helemaal niet zo moeilijk hoor. Ik had het mezelf ook geleerd, bij spreken. Dat kan het. Maar ik wou zeggen, dus dat kwam er allemaal wel een beetje bij. Dat goed. Nou ja, ik zat daar in Groningen en het liep aardig goed. En ik allerlei soorten psychologieën, als organisatiepsychologie, gezondheidspsychologie, sociale seksologie, milieupsychologie. We deden het allemaal met mijn staf hoor. Want de staf was ondertussen ook volwassener geworden. Die kon veel meer dan. Maar ik deed ook mee. En ik had ook studenten die waren geïnteresseerd in milieuproblemen en weet ik wat. En dat leverde ook allemaal leuke publicaties op. En ook aardige boekjes, wat ik er net al over gehad heb. En het was ook leuk samenwerken, want dan ging ik me altijd toch ook een beetje aardig samenwerken met mensen. Dat vond ik wel aardig. Ja. Dat is dat is ook een sterk punt voor mij, dat mensen zich ook gewaardeerd voelen dat ik met hen wil samenwerken. Maar het was in 1980, toen ben ik met al die onderwerpen op een gegeven moment, moet toch eens wat meer zwaartepunt in mijn onderzoeksproject. En toen kreeg ik een beurs, een Fulbrighter, Hayesbeurs, voor Californië. Toen ben je weer naar Amerika gegaan? Toen ben ik naar Amerika gegaan. En dat was voor mij een heel goed jaar. Dus, toen kon je puur focussen op alleen het doen van onderzoek? Die sociale dilemma's, bij wijze van spreken. Nou ja, ik had in Groningen ook een paar mensen, onder andere Wim Liebrand. Die na de hand in de informatica verder gegaan is. Ja. Maar die heeft ook mooi onderzoek. Ja. Die was helemaal complementair. We publiceerden daar ook in toptijdschriften. Gaven ook boekjes uit, internationale boekjes over sociaal dilemma's enzovoort. Het liep als een trein. Kregen we ook subsidies voor. Toen ik weer terugkwam in Groningen, kregen we daar ook uitgebreid subsidies voor. Slimme studenten kwamen erop af. Dat is ook heel belangrijk. Slimme studenten. En toen was het 89 en toen dacht ik op een gegeven moment, werd ik gevraagd in Leiden. Dat was niet een goed ontwikkelde vakgroep. Of ik daar eens een tijdje was. Hoogleraar sociale psychologie in Leiden. Ja, ik was 50, ik kwam toch nog eens wat anders. Ik woonde in een prachtig huis in Groningen. Eén kant wel jammer, maar mijn vrouw die wou ook wel dan hier naartoe. Ja. En ik hou wel van het avontuur. Dus ik heb daar heb ik eigenlijk tot 2001. En ook eens een club op poten gezet, maar dan wel iets meer gericht op sociaal dilemma onderzoek. Mijn bijdrage daarin, maar ik weet, je kent het wel, het Prisoner's Dilemma Game. Het was altijd een beetje, het onderzoek ging altijd over, iedereen kan bijdragen, maar het is voordeliger om niet bij te dragen aan een collectief. Je kunt condities onderzoeken dat mensen wel bijdragen aan een collectief en niet dingen liever in hun eigen zak stoppen. Je kent het probleem. Maar mijn idee was op een gegeven moment, daar hebben we een heel leuk onderzoek op, dacht maar het wordt pas interessant om na te denken over wat er gebeurt wanneer mensen verschillen. Wanneer ze bijvoorbeeld meer middelen hebben om bij te dragen of relatief meer uit de pot te krijgen. Nou, daar hebben we, dat heet asymmetrische sociaal dilemma's. En daar heb ik eigenlijk, de laatste
12 jaar heel veel op gedaan, ook internationaal. En dat was heel, ook heel bevredigend, dat ik eens één ding eens goed kon doen. En nou ja, dat liep ook als een trein. Ik had daarnaast natuurlijk ook weer een flink wat van die subsidies, die allemaal vrij, onder andere van Daan van Knippenberg, waar je het straks over had. Die heeft gewoon 4 jaar lang het programma nagelopen. Wat wij bedacht hadden om subsidies te krijgen, vond ik niet bevredigend. Gewoon, ik dacht altijd, moet toch eens iets anders doen, hè? Moet toch iets slimmers zijn dan anderen? Kun je je voorstellen? Dat noem ik even de rigidisering van het psychologisch onderzoek. Nou, überhaupt waarschijnlijk ook wel van de wetenschap. Het verkrijgen van subsidies werd er meer rigide. Ja, subsidies werken... Niet alleen psychologie. Die werken rigidiserend, ja. Maar ik wil nog wel iets zeggen. Dat vind ik wel een mooie stelling die je nu poneert. Dus van vroeger had je dus... Gaat dat ten koste van de kwaliteit van het vak? Ik denk ook, het wel. Van het opbouwen van de kennis? Ik denk het wel. Het is heel voordelig voor het aantal publicaties. Namelijk, je neemt een onderwerp, want wat is het? Intergroepsrelaties. Daar is een guru. En die heeft een paar boeken geschreven en je doet gewoon een paar experimenten die hij geformuleerd heeft. Dat ga je netjes doen. Je kan goed schrijven, zorg dat je goed kunt schrijven. En dan publiceer je. En het gaat maar door. Ze verwijzen naar je en weet ik wat. Het leidt wel tot je verhoging van je, hoe noemen ze het ook, je status. En er komt dus ook wel echt wel wat uit. Het zijn vaak mooie onderzoekingen. Maar wat is status eigenlijk? Wanneer ben je een psycholoog van status? Nou, daar kun je over praten. Maar ik denk, de huidige opvattingen zijn van als er veel naar jouw werk verwezen wordt. Dat is één ding. Een ander ding is, als je veel invloedrijke promovendi hebt. Ja. Er zijn veel promovendi die bijvoorbeeld hoogleraar zijn geworden. Of die in het buitenland heel succesvol waren. Ik heb ook een paar lui die in het buitenland heel succesvol. Ik zal echt nooit vergeten van de onlangs overleden Wim Hofstede, die je ook goed gekend hebt. Ja, heel goed. Die vertelde mij ooit eens een keertje dat hij als een van de grootste psychologen zag, gewoon die anonieme psychotherapeut die iemand van een probleem afhelpt. En die daar verder gewoon geen wetenschappelijke credits voor krijgt een ijdelheid als een citatiescore. Als organisatiepsycholoog, dat ben ik eigenlijk ook een beetje, ik voel wel wat voor dat standpunt, maar je moet het beperken tot de kring waar je het over hebt. Ik vind het, als je ingenieur bent, wat ben je eigenlijk dan? Social ingenieur, mensen helpen, dingen. Dan moet je zorgen dat dingen gaan lopen. Dat de dingen gerepareerd worden. Maar dat is een andere vraag als van, hoe zitten dingen in elkaar? Dus het overlapt wel een beetje. Maar ik heb genoegen genomen als sociaal psycholoog met antwoord op de vraag, van hoe zitten dingen nou? Als ik een probleem kreeg van een student of weet ik wat, dan denk ik altijd aan die kleine elastiekjes die nieuwsgierige lui hebben uitgevonden, dat zijn theorietjes. En daar heb je soms wat aan. Als je iemand helpt, ik denk, kon het wel zijn dat iemand in moeilijkheden zit, bijvoorbeeld te weinig bindingen heeft, weet ik wat. En dan schiet je dan toch weer te binnen dat er een stukje intergroepsrelatie een rol speelt. Maar niet dat je zegt, hier is een etiket, dat plak ik daarop. Ik heb heel veel, goede mensen ontmoet. Ook in raden van bestuur. Want ik denk, potverdomme, die zijn ontzettend goed. Maar die worden ook beloond hoor. Die worden ook beloond in de zin van, die hebben of veel klanten, of die hebben een goede club mensen om zich heen. Ja. Die worden ook beloond van, maar het is een ander instelling. Je vertelde net in het voorgesprek dat je ook naast jouw hoogleraarschap, dat je ook actief was als adviseur. Ja, dat kwam gewoon, ik zat bij die uitgeverijen, Wolters Noordhof en ook Noord-Holland, is naar de hand Elsevier. Ja, die vroegen mij dan ook dingen, hoe het moest. Ja. Enzovoorts. En het met die tijdschriften moest. Hoe ze moesten reageren op die acties toen. Dat de redacties eigenaar werden van het tijdschrift en weet ik wat. Nou ja, en zo kwam je inderdaad op een gegeven moment ook met hun problemen. Maar als een bedrijf overnemen, zeiden ze, wil je adviseren over de kwaliteit van de mensen die daar zijn? Nooit gedacht om de wetenschap uit te gaan, fulltime adviseur te worden? Ik had genoeg geld. Meer dan genoeg geld.
het voor zelf. Ja. En, maar ik vond het inhoudelijk, nou, ik heb een dochter die doet dat, ja. Ja. Maar ik vind het niet, er zit te weinig focusing in. Je hebt steeds weer een ander probleem, andere complexiteit, en ik hou ook wel van een beetje in de diepte gaan, dingen uit te zoeken. En wat mij een beetje tegenstaat, ik hou eigenlijk ook van samenwerken op basis van gelijkheid. Als ik met een student en als je als organisatieadviseur, dan ben jij God en jij komt vertellen wat hier aan de hand. Nee. Was je dat als hoogleraar niet? Werd je niet met... In Groningen en zo, ik probeerde altijd toch een... Nou ja, dat was ook een beetje mijn frustratie over dat rigiditeitsprobleem. Ja. Dat je op een gegeven moment eigenlijk alleen maar toezichthouder was op het proces wat al lang uitgeschreven was. Weet je wel, dat onderzoek je de een na de ander. En dat is. Ik vind het leuk om aan een probleem te werken. En dan denk ik, samen denk ik, waar komen we uit en wat weten we van oplossing? Nou goed. Maar het wordt een beetje een soort koken, helemaal aan de hand van een recept, in plaats van dat je ook wat improviseert. Tot nader inzicht. Je doet een experiment. Nou, wat zal ik voorstellen? Ik had op een gegeven moment een promovendus, die zat dan ook op zo'n soort project. En waar wij nou over medisch verschilden, was het volgende. Ze deed een experiment en ze wou meteen het volgende experiment doen. Terwijl de data uitkwamen uit het eerste experiment, die wij niet goed snapten. Maar zij wou gewoon maar afrollen. Omdat dat op papier stond. Ja, en dan het kaffee klaar te hebben. Vond ik jammer. Dat is niet mijn houding, bij wijze van spreken. Maar ik kon me dat ook wel weer voorstellen, dat mensen zich... Zo, maar ik vond dat natuurlijk een Jantje van Leiden, om maar zo te noemen. Ja, en toen zat je ook in Leiden. Ik zat in Leiden. Maar goed, in Leiden, wat heb ik allemaal goed. Maar ik heb het in Leiden dus eigenlijk ook heel goed gedaan. Maar ik wou een paar punten zeggen, als je het goed vindt. Ik heb nog wat verteld van mezelf, als je nog wat meer van wil weten. Maar ik heb wel een aantal trends gezien in mijn leven. Ik noemde al even... dat ik als student eerst in de fenomenologie zat, weet je, de psychologie van de donkere kamer en van de vrouw en weet ik wat allemaal. Ja. Heb je van Buitendijk ook nog les gehad? Fysiologie. Was een hele goede docent. Echt waar, daar heb ik heel veel plezier van gehad. Een goede toch, ja. Ook een ontzettend intelligent ook. Heel breed. Want hij was niet zo'n... Dat was een arts. Hij was heel actief in 1928 bij de Olympische Spelen in Amsterdam. Dat deed hij fysiologisch onderzoek. Ik vertel het even. Maar een reuze aardige man ook, ja. Die heeft een tijd heel sterk geïnvesteerd in die fenomenologie. Heeft hij ook boeken over geschreven. Maar toen ik student was, hij is heel gauw dood gegaan. Toen is hij eigenlijk dat boek van Idolen van de Psycholoog, heel goed boek, waar hij ook heel kritisch naar die psychologie en ook naar die experimenten kijkt. Dat was zijn overgang naar de experimentele psychologie. En het was jammer dat hij doodging. Samen ook met Ben Cowher. Ben Cowher was niet zo. In Groningen was dat een grote hero, maar daar was het gewoon een staflid. Ja. Maar die heeft ook wel een aardig spel op persoonlijkheid. Maar in ieder geval, ik heb die overgang wel doorgemaakt. En die sociaalpsychologie van Mauk Mulder en Jaap Rabbi, die was helemaal experimenteel. En dat trok mij ontzettend. Gewoon om de condities in de hand. Kijk, dat is ook altijd een misverstand. Mensen denken altijd wat eruit komt. Bijvoorbeeld, neem over reciprociteit. Er zijn drie wetjes van reciprociteit. Daar hebben we onderzoek over gedaan. Maar je wil niet geloven dat ik denk dat in de praktijk precies zo werkt. Nee, als je een aantal gelimiteerde condities hebt, dan werkt het zo. Want dat hebben we aangetoond. Ja. Maar de meeste problemen voor een donatieinstelling, die zijn heel anders en veel ingewikkelder en weet ik wat allemaal. En dus je moet ook niet overdrijven. En dat is eigenlijk in alle wetenschappen zo. In de natuurkunde zijn die wetten ook allemaal heel beperkt. Ik kende iemand die deed ook onderzoek en die kon een bepaald effect niet repliceren. Toen heeft hij gegeven met het kastje waar hij iets heel snels moest, dat heeft hij veranderd en toen werkte het wel. Weet je wel. En dat werd weer een onderdeel
die verandering van een nieuwe studie. Ja, ja. En, maar het is allemaal heel beperkt. Maar dat moet je ook eigenlijk zeggen. Alleen de praktijk wil dat je het verleden helemaal gaat mooi maken door te zeggen van ik kom je wel oplossen. En in de praktijk moet je ook zeggen van nou, ik weet er wel wat van. Ja, ja, en het is beter dan... Een beetje bluffen eigenlijk. Een beetje fantaseren hoe factoren met elkaar werken. Ja. En daar weet je wel wat van. Maar het is wel een beperkt inzicht. Wetenschap is altijd toch beperkt, om maar zo te noemen. En dat moet ook gezegd worden, spreken dat ook door virologen naar mij gevolgd. Ja. Maar goed, dat is wel een ontwikkeling die ik heel sterk heb meegemaakt. Maar wat me heel erg opgevallen is, die ontwikkeling van eigenlijk van niks. Heel veel universiteiten, als je nou zegt, wat heeft die of wat heeft die gedaan? Heel weinig. Maar goed, toen is het nationaal geworden. Nederlands tijdschrift van Psychologie speelt een hele grote rol. Ja. En ook de ASPO enzovoort, want wij gaven ook boekjes uit voor of congresboekjes. En die zijn toen allemaal overgestapt naar internationaal. Ja. Weet je wel, we hebben hier in Nederland ook de Journal of European Journal of Social Psychology bij Mouton uitgegeven en zo. En we hebben ook meegewerkt aan een aantal associaties van experimentele Europese sociaal psychologie enzovoort. Maar in ieder geval, en ook onze medewerkers, of onze promovendi, gingen wij ook meteen lanceren in internationale richting. Dat was heel anders. Achteraf heb ik wel spijt van. Ik heb ook hele goede promovendi gehad. Dat ik dacht, ze hebben 4 jaar mooi onderzoek gedaan. Sommige kerken cum laude. En dan dacht ik, dat is het. Maar hadden wij geen tijd om te oogsten. En ik had eigenlijk, dus op een gegeven moment dacht ik, wij moeten dat slimmer aanpakken. We moeten gewoon meteen gaan publiceren. Maar dus ik heb eigenlijk achteraf gezien, heb ik sommige mensen wel een beetje tekort gedaan. Die hadden verder gekomen als ik de tijd had gehad om daaraan aan te werken, aan de internationalisering van individuele projecten. Maar dan werd het alleen maar een soort verslagje in een eenvoudig tijdschrift enzovoort. En ik denk, dat is het niet. Dus, maar we zijn, die Nederlandse sociaal psychologie en zo, die is meteen ontzettend internationaal aan de slag gegaan. We kwamen ook in besturen enzovoort. En ook in internationaal. En berucht geworden ook natuurlijk. Dat zeg je? En berucht geworden ook door de staat. Nou, daar kom ik zo op terug. Dat is een punt apart. Dat is een van de laatste punten. Je krijgt je... Ja. Dat is... Maar goed. Ik ben al die jaren, dat is hetzelfde, ik ben altijd voorstander geweest van het experimentele onderzoek. Omdat je geeft je controle, je weet waar je het over hebt. Ja. Je geeft, binnen het experimentele onderzoek wordt er ook heel veel geflodderd. Om maar zo te doen. Daarom ben ik eigenlijk ook zo erg voor dat type onderzoek, wat een soort standaard paradigma heeft, zoals het sociaal dilemma. En dat werd ook altijd gerepliceerd. We hadden er nooit. Sommige universiteiten hebben ze reeksen van onderzoeken gehad. Nooit een replicatie van de dag. Zegt wel iets. Betekent dat je niet alles goed experimenteel onder controle hebt. Ja, of dat iets tijdelijk waar is. Toeval speelt ook een rol. We willen dat anders vergeten. Zeker achteraf. Maar goed, het. Maar dat was, Mauk zei altijd, experimenteel onderzoek, dat is de koningin van de wetenschap. En dat is de natuurkunde zo. Observeren is ook heel belangrijk. Zeker. Maar het is, dat heb ik ook altijd als grond. Goed, experimenteel onderzoek begint denk ik met hele goede observaties. Precies. Dat vond ik ook wel leuk met studenten. Dat wij ook altijd praten over de werkelijkheid bijvoorbeeld over dat onderwerp participatie, wat ik straks over had, en competentie enzovoort. Deden wij een veldonderzoek helemaal naar buiten bij de Philips telecommunicatie om te kijken hoe die participatie verliep. En dus dat was ook een soort voedingsbodem van een experimenteel onderzoek en zo. Maar daar ben ik altijd hetzelfde in gebleven. Verder heb ik natuurlijk meegemaakt dat het allemaal van klein naar groot werd. We hebben ontzettend veel studenten in Utrecht waren in de tijd. Toen jij begon waren er 90. Ja. En het jaar daarvoor waren er 40. Ja. Het jaar daarvoor waren er 20. Ja. Ja.
En afstuderen deed ze bijna niet in die tijd. Maar goed, zichzelf beter leren kennen wel. Zichzelf beter leren kennen wel. Ja. Want daar begonnen toch ook heel veel studenten de studie mee. Ja, als motivatie. Die keuze heb ik nooit gehad. Nee, maar ik ben altijd van, dat ik maar moet accepteren wat ik heb en ben. Nee, maar dat kan ook wel. Maar dat van klein naar groot, dat heeft ook grote gevolgen gehad. Je moest zorgen dat je een heel goed onderwijssysteem had. Wij hadden in Groningen een goed systeem. Ja. En de andere vakgroep gingen het ook allemaal doen. Maar het kostte heel veel tijd. Weet je, dat je op een gegeven moment, zo'n sectie als onze, met 8 medewerkers, 10 medewerkers, 220 eerstejaars. Dat was niet te doen. Maar je moest zorgen dat het. Maar eigenlijk betekende ook dat je steeds meer regels ging introduceren. Hè, dus wat ik straks over had. En een van de wetten van Piet Vroom was: hoe meer regels, hoe meer vlegels. Bijvoorbeeld. En mijn wet was dat gewoon dat. Hoe meer vrijheid je afneemt, hoe minder kans op toevalstreffers. Dan moet in de wetenschap moet je toch van hebben. Ook in de praktijk. Dat je gewoon een kant weet op te gaan en volgt. En zei: ik denk dat dat wat is. En ook durft. En dat je een beetje zelfvertrouwen opbouwt. En zo. Maar goed. Maar dat. Verder heb ik meegemaakt. Dat die geweldige ontwikkeling van experimenteel naar toegepast. Ik was dus experimentele sociaal psychologie. Maar wat ik niet allemaal mijn projecten heb gehad. Het kwam ook door de studenten hoor. En ook medewerkers. En wat denk je? Sociale seksologie. Man-vrouw-relaties. Homo-studies. Van alles. Het kwam op je weg. En dan gaat hij daar goede vorm aan. Zo goed mogelijke vorm. En zo. En economische psychologie. En het. Die studenten waren ook zo enthousiast over onderwerp. Bluste ook uit. Bijvoorbeeld sociale seksologie gingen we doen omdat we eigenlijk te weinig studenten ook hadden. Maar daar ging het. En toen naar de hand deden we milieupsychologie. Ja. Maar steeds als die sociale psychologie gingen we weer eigenlijk een stuk achteruit. Want we verloren gewoon de belangstelling. Het is eigenlijk een heel abstract. We deden ook van alles. En dan had je ook weer het punt. Dat je goede studenten had. En dan moest je dus, die wou onderzoek verder doen, moest je in de praktijk ook aan werken dat er subsidie kwam. Zo zat ik in het Koningin Wilhelmina Fonds. Om te kijken, heb ik gezorgd dat er posities kwamen voor onderzoekers uit de psychologie. Voor het eerst, weet je wel. En dat was natuurlijk toch mooie kansen. Het was geen vriendjespolitiek voor mensen, ook uit Maastricht en weet ik het allemaal. En economische psychologie is ook, bijvoorbeeld hier in Leiden heb ik een plaats, was ook organisatiepsychologie viel helemaal veel terug. En toen is het economische psychologie. Fred van Rai ook. Fred van Rai heeft het ook. Nou, van Rai in Rotterdam. Die zat in Rotterdam. Dat is echt economisch psycholoog. Ook een slimme man. Kun je ook interviewen. Zit in deze serie. Okay. En heeft toen een European tijdschrift opgericht. Maar het. Wij konden het ook goed. Met marketing, die modellen of attitude veranderen. Marketing is toch voor een heel belangrijk deel toegepaste psychologie. Ja. En we hadden ook studenten die dat wilden en zo. Dus we begonnen dat gewoon te ontwikkelen. En Nisbet, die gaf ook een leerstoel. Weet je wel, een bijzonder leerstoel. We hadden ook een paar goede mensen die dat ontwikkelden. En het was helemaal niet zo ver. Mijn eigen paradigma, sociaal dilemma, paste daar ook weer in. Dus dat was eigenlijk ook een ontwikkeling, dus eigenlijk je zou kunnen zeggen, van experimenteel naar toegepast. Maar ik ben ook altijd toch experimentele onderzoeker gebleven en zo. Maar dat andere vond ik ook interessant. Te kijken hoe het ging. En ook hele leuke werkverbanden. Dat vond ik ook aardig. Verder, je noemde het al even. Ik heb ook een puntje, dat is van naïef naar wantrouwend. Op een gegeven moment kwamen we erachter dat er eigenlijk al een tijdje dat hier en daar onderzoek gefraudeerd werd. Ja. Ik zal een voorbeeld noemen. Ja. Ik had een promovendus samen met Roos Vonk uit Nijmegen in aan de hand. En wij maakten gebruik van een paradigma wat heel succesvol was in de tijdschriften. Door een Nederlander gemaakt. Nou, wij konden het niet van de grond krijgen. Dus eerst de tijd hebben we gedacht, zit er dat meisje, die vrouw, ze kan het niet. We hebben zelf het experiment gedaan. Ik kon het niet uitkrijgen.
Dat is één voorbeeld. Ik kan een ander voorbeeld noemen, eigenlijk nog veel eerder. Science, die schreef een artikel dat taken beter worden gedaan. Onder druk worden moeilijke taken slechter gedaan dan niet onder druk. Ja. Nou, zoiets. Nou, en waarom? De involvering was de grootste verklarende factor. Ik heb een experiment, serie op poten gezet, samen met Charles Fleck. Ook het, zit ook in deze serie? Ja, en hele goede promovendus, die naderhand ook leraar geworden is in Enschede, Jan Ad Pruim. En 5 jaar lang kwam niks uit. We konden het niet repliceren. Ik had er pas geleden met hem over. Ja, die jongen is al jaren uit buiten. Toen zei hij, zou dat te maken hebben met onze naïviteit? Dat we dachten dat alles wat gepubliceerd is, dat het ook waar is. Waar is. Net zoals betrouwbaar is gedaan. Net zoals het staat in de krant, dus is het waar. Ja, zoiets. Ja, ja, toch, ja, je moet ergens van uitgaan. En nou, dus ik noem dat puntje van naïef naar wantrouwend. Ja, ja, en dat was voor mij. Ik had 2 redenen om ermee op te houden. Afgezien van dat ik andere dingen ging doen. Maar de ene reden was dit. Ik vond het onprettig. Ik had ook meegemaakt dat medewerkers tegen mij kwamen. Zei dat, die persoon is niet betrouwbaar. Heb je dan eigenlijk een beetje teleurgesteld afscheid? Ben je eigenlijk een beetje teleurgesteld met een mandaat gegaan? Nee, helemaal niet. Door dat wantrouwen wat toen nee, was? Nee, ik heb er altijd. Ik vond dat ik deed dat onderzoek omdat ik enthousiast was voor mensen. Voor de materie die we aan het uitzoeken waren. Nou, beide kregen een kraag en knauw. Dat komt er neer. Ja, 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 en, maar bovendien, ik had zoveel bestuurlijk gedaan en zo. En nou ja, ik zag ook wel, de universiteit die heeft steeds minder geld. Als je experimenteel onderzoek wil voortzetten, kost geld. En dat moet je, de pot is eigenlijk constant. Dat moet je van anderen weghalen. Nou, ik had hele goede medewerkers, joh, leraar zijn geworden. Ik denk, mijn werk is af. En dat heb ik ook geaccepteerd. Ze hebben ook wel eens gezegd dat het is me wel opgevallen dat ik zo makkelijk de zaak liet afgeleiden. Maar ik vond het goed. Ik heb nog 2 vragen voor je, ook omwille van de tijd. Als je 1 ding moet noemen waar je met de meeste voldoening op terugkijkt uit je carrière. Het kan een publicatie zijn, het kan een promovendus zijn of zo. Nou, dat is mijn keuze voor heb ik het al even gehad, voor asymmetrische sociaal dilemma's. Dat riep een. Als mensen verschillen in belangen, in bezit of in uit de pot, dan komt het punt rechtvaardigheid naar voren. En dan komt ook het punt naar voren van op wat van cues gaan mensen af om te bepalen wat een redelijk deel is. En dus dat was een hele vruchtbare onderzoekslijn, bij wijze van spreken. En dat heb ik ook zelf gedaan. Andere dingen kwam ik ook al. Dus dat vond ik eigenlijk, als ik nou zeg. Nou, het was op een gegeven moment was er een toespraak van het college van bestuur. En die noemde al mijn verdiensten. En dat was er niet bij. Dat vond ik wel jammer. Maar nu is dat bij deze recht gezet. Maar goed, maar ik heb er. En allerlaatste vraag, als je terugblikt op je carrière, je zit weer op de middelbare school. Zou je weer kiezen voor psychologie? Voor kweekschool, psychologie? Ik was eigenlijk toch vrij succesvol. Dat is het enige. Maar het tweede, ik ben tantra, ben ik sociaal psycholoog. Je kunt. Je hebt vaak geen keuze. Dus je mag blij zijn. En dus mijn omgevingsomstandigheden. Ik heb steeds achteraf ook gezien de beste keuze gemaakt. Ik heb even dat Amerika en Nederland genoemd. Daar heb ik wel een beetje bezwaar tegen. Maar er zijn steeds keuzes die langskomen. Maar die niet langskomen. Ik kon geen klassiek studeren. Ik had misschien wiskunde gaan studeren of weet ik wat. Als ik naar de hand bleek dat ik daar eigenlijk wel aardig goed in was. Ja. Weet je wel? Maar die keuze heb ik nooit gehad. Ze hebben dat in Amerika zeiden ze, goed, kun je niet college eindige wiskunde geven? Nou, vond ik heel leuk. Naar de hand sociaal dilemma's was ook een beetje kwantitatief, modelletjes maken. Maar ik heb nooit een andere keuze gehad.
Dat is, en ook naar, ik was eens gepromoveerd en Maud Mulder die vond een plek voor mij bij spreken, op een, nou, daar heb ik voor gekozen. Je hebt het laten gebeuren, zeg maar. Ja, later, nee, maar, ja, nee, maar ik zag dat er een keuze was. Hè, en, dat ik toch iets moest doen. Ik kon geen spijt van gehad. Nee, dat kon, nee, daar heb ik geen spijt. Nee, ik denk gewoon, ja, je moet. Maar het zijn, nou, dat is de sociaal psychologie. Dat is toch dat je keuze voorgeschoteld krijgt. En daar kun je uit kiezen. Maar dingen waar je niet voorgeschoteld krijgt, kun je niet uit kiezen. Hè, en nou ja, sommige dingen, oh, dat heb ik nog niet genoemd. Ik ben ook nog een jaar naar Zuid-Afrika geweest. Dat had ik echt helemaal georganiseerd in die tijd van de apartheid. Ja. Einde 1993, hier in Nederland. Ja. En dat is, ja, dat heb ik eigenlijk onderschat, hoe die apartheid toesloeg. Ik heb daar wel een rapport over geleverd voor de psychologenclub in Zuid-Afrika. Maar, ja, nou, misschien vond ik dat... Ja, ik heb daar wel heel veel van het landschap gezien en veel mensen ontmoet. Erg onder de indruk van wat dan, nou ja, veel erger dan een pandemonium hoor, in zo'n tijd van een apartheid voor die witte mensen, bij wijze van spreken daar. Dus ik heb er wel veel geleerd en zo. En het, maar, ja, en dat wil ik ook, maar anderzijds, ik heb daar heerlijke reizen gemaakt. En ook in Amerika, heerlijke reizen, Zuid-Afrika, Californië, New England. Het, ja, en ook voorzitterschappen van allerlei wetenschappelijke verenigingen. Dat vond ik ook leuk. Leuk, ja. Mensen ontmoeten. Ja. Dus het, een blij emeritus. Eigenlijk had ik mezelf ook niet zo ingeschat. Sommige mensen denken, god, nou dat had Piet Vroon. Wij noemden Piet Vroon het genie onder elkaar. Die wordt altijd, probeerde altijd een paar dagen eerder tentamen te doen enzovoorts. En het, ja, die had die drive. Om iets bijzonders te worden, heb ik nooit gehad. Ja. Echt niet. Ik denk, ik vond het leuk, de inhoud en de omgang. Ja. De inhoud en de omgang. En het, maar ja. En ik, maar op een gegeven moment moest een spreek presenteren voor de universiteit. En mijn adagium was, heel eenvoudig, kiezen is delen. Niks bijzonder, maar kiezen is delen. Ja. Dus je moet dan, maar dat is toch altijd mijn indruk geweest. Ja. Dat, nou, ik ben wel tevreden met mezelf, weet je. Maar misschien zat het er altijd al in, hoor. Dank je wel voor het gesprek. Ja, oké. Okay. Jij ook. Ja. Dat was genoeg. Ja.